In de Schouwburg organiseerden peeldancers afgelopen week een danstoernooi. 100 dansen, uitgevoerd door ruim 350 garde- en showdansers uit het hele land, passeerden de revue. Een dansgenre dat veel met carnaval in verband gebracht werd. Eerst wel, nu niet meer zo erg vind ik, want als je echt carnaval hebt, dan heb je echt die hoeden met die veren en zo. En ik moet zeggen dat dit nu echt wel wordt echt een sport is, ja. En om alle danspasjes goed te kennen, moet er flink geoefend worden. 2 keer in de week gemiddeld. De groepen en dan heb je de solo's en die trainen dan ook nog 1 of 2 keer. Volgens mij ligt dat er een beetje aan, ja. 2 keer. Oh, dat is wel veel. Kun je dat combineren met school? Ja. Jij ook? Ja. En kun je mij vertellen wat voor pasjes je allemaal moet doen? Nou, paardenpas en dat soort dingen. Achtertik, spreidsprong, tik, ren. Voor Linda Martens is het toernooi één groot hoogtepunt. Het gewoon een keileuke, gezellige, sportieve dag is. En er zit ontzettend veel tijd in van tevoren. Maar dat is gewoon echt onderling ook hartstikke leuk, hartstikke gezellig. En ja, je moet gewoon een keer dit gezien hebben. Je moet gewoon een keer komen kijken. Ook al heb je er niks mee, kom gewoon een keer kijken. En dan, ja, dan gaat het toch wel kriebelen. Het is echt leuk om te zien, ja. En voor Vera en Floor eindigde het toernooi goed. Zij werden met hun solodans namelijk gedeeld derde.